De skiën roepen vaak een soort reacties op bij mensen. Zo vernemen ze bij de Wilde Weide. Daardoor binnen ze op het idee kwam om de skippenparade te organiseren. Een rondwandelen in de schaapskudde roept heel veel positieve emoties op bij mensen. Het is mooi om te zien, zeg maar. Mensen genieten er echt van. Ik krijg soms onderweg nog telefoon van iemand die vanuit het raam geniet van die kudde en dan ons nummer begint te bellen. Dat heb ik hier laatst in Leeuwarden een keer meegemaakt. En dan komen mensen naar je toe die zeggen, ik vind het zo mooi. Zo hoop je mensen te vertellen hoe de skiep en hoe haar rol in de Frieske natuur. De Kinect basiskwal aansluiten, bedoeld om de band wat bij te brengen hoe skiep. Het binnen ambitieuze plannen, maar in 8 dagen zie je het al een kilometer skuierje. Kennen die Lietse skippenpoortjes dat wel aan? Ja, dat kan makkelijk. Je kunt etappes van een kilometer of 10, 12, 15 zelfs wel, kun je met een schaapskudde in een uur of 4 kun je dat lopen. Op 29 september wil de Wilde Weide uiteenzetten met de Grutte Frieske skippenkuier. De skiep zullen zo volle mogelijk rekening houden met het orenverkeer.